wat ik zie, zijn ze echt aan het bouwen. Om te kijken, weet je, om alle bouwstenen bij elkaar te zetten. Om op een punt te komen waar ze in principe geen nee gezegd tegen kunnen worden. Weet je, dat ze zeggen van, hé, we kunnen jullie niet uitsluiten. De volgende vraag is waar het in de media en de entertainment nu misgaat. Is dat in boekingen, met boekingen? Is dat met rechten, sponsoring, media, management? Of iets dat ik niet eens benoem? Zo, ik denk dat we in principe heel vaak langs elkaar lopen, denk ik. Er zijn niet duidelijke platformen of organisaties, denk ik, waar in de entertainment ook gewoon artiesten kunnen zeggen van hé, ik zoek contact met die en die kunnen me meer informatie geven over als ik eventueel zou willen staan op een festival in België of in Nederland of Frankrijk. Dat is er niet. En als het er is het niet duidelijk zichtbaar in Suriname. Een bemiddelingsbureau voor de cultuur. Ja, een bureau waar men... Maar dat zouden labels al moeten zijn eigenlijk. In principe. Ja, maar de toegang... Gaat dat mis? Ja, dat mis. De toegang daar naartoe. Want labels zijn er. Hoeveel labels kent men? En die ook echt bezig zijn met het belang van de Surinaamse muziek. Of dat uitbrengen. Ja. Maar dan ook, hoe laag is die drempel? Ja, is er een bemiddelingsbureau? Ervaar je dat ook zo in de sport? Waar gaat het mis in de entertainment, in de sport bijvoorbeeld? In de sport waar het misgaat is denk ik, denk echt de juiste begeleiding. Mm-hmm. En eigenlijk als je bij een club zit, dan zit je wel goed, denk ik, want je krijgt meestal een contract voor 3 jaar. Dus clubs hebben een betere begeleiding dan een label, als het ware. Ik denk het wel. Maar dat is ook degene die je zaken baart toch dan. Maar ik denk dat dat over het algemeen wel redelijk goed gaat, hoor. Komt het omdat het om je fysieke gesteldheid gaat, die ook heel belangrijk is in de sport, en in de entertainment is het echt je mentale gezondheid moet goed zijn, want je moet je lyrics kunnen onthouden, erover kunnen brengen, nieuwe nummers kunnen maken. Is dat waar het misgaat dan? Ik denk dat het sport heeft ook gewoon scouts. Ze zijn constant aan het kijken naar nieuw talent. Ja. Ik denk dat het in de sport ook een beetje anders aan toe gaat, omdat ze dan... soms is er een talent aanwezig, maar dat wil niet zeggen dat het talent bij die club blijft hangen. Ze kunnen het misschien begeleiden en daarna een centje uitslaan. Ja. En bij entertainment is het meestal dat als een label jou investeert in jou of interesse heeft, is dat je daar wel blijft. Dat ze zoveel mogelijk... dat is wat een investment. Ja, toch? Dat is wat snel. Ja, Maar ook in werk is het niet handig, zeggen ze nu, lezen we nu, om langer bij één baas te blijven. Bedrijf, ik hou niet van het woord baas, ik zeg het zelf. Bedrijf te blijven. Werkgever, Een werkgever te blijven. Ja, dus dat Dus daar zouden ze dan nog moeten kunnen springen, zeggen, maar ik maak dan in plaats van 3 albums, 2 of 1. Ja. Om dan Verder te gaan kijken naar een nieuwe onderhandelingsmoment. Dat denk ik. Ja. Maar ik denk ook dat er gewoon... Zouden die labels het moeten oplossen, of ligt dat bij de mensen zelf, de artiesten zelf? De artiesten, nogmaals weer, met samenwerken, denk ik. Want als je een groep hebt die dan een gemeenschappelijk doel heeft, dan kan je makkelijker, denk ik, dat bewerkstelligen. Want dan heb je dan zeggen van, oké, jongens, we hebben dan 3 of 4 mensen met een specialiteit en die gaan voor ons onze belangen behartigen. Een bond. Een bond zou kunnen. Ik zou meer zeggen een vereniging. En ik geloof... Artiesten voor artiesten, entertainers voor entertainers. Dat zij dan het voor elkaar krijgen. Als een wens is. Waar we duidelijk in moeten zijn en blijven. En ik denk op alle vlakken. Dat we wel moeten weten wat we van elkaar verwachten.
en wat we kunnen bieden, dat we daarin eerlijk moeten zijn. Sluit goed aan op mijn volgende vraag. Wat is de rol van de media dan eigenlijk? Bouwen ze op of consumeren ze? Nou, ik denk in eerste instantie vooral bouwen. Oké. Het is echt bouwen. Wat je maakt dingen en je doet het niet voor jezelf, ze doen het natuurlijk voor het grote publiek. Ja. Dus ik zou eerder kiezen voor het bouwen. Oké. En wat zeg jij? Wat doet de media? Bouwen ze of consumeren ze? En nu zijn ze, wat ik zie, zijn ze echt aan het bouwen. Om te kijken, weet je, om alle bouwstenen bij elkaar te zetten. Om op een punt te komen waar ze in principe geen nee gezegd tegen kunnen worden. Weet je, dat ze zeggen van, we kunnen jullie niet uitsluiten. We zijn nog aan het bouwen. Dat merk ik van de media. Ja. Oké. En het gaat goed. Goed? Ja. Ja.